Yo mensen, het is weer donderdag, het is weer tijd voor een nieuwe video en vandaag sta ik hier op de hertgang, want vandaag wordt het veld van Mark van Bommel hier geopend en ik ben erbij, onder meer Tuzani komt dadelijk ook nog langs en we gaan er gewoon een mooie dag van maken. Hier staat al een knop naast me en de verleiding is zo groot hier op te slaan, maar dan denk ik dat daar van alles gaat gebeuren. En zoals je ziet is er nu nog niemand, want het begint pas over een uurtje of zo. Dus ik neem je mee, vind je het vet, doe zeker een blauw duimpje omhoog. Let's go! We staan hier op een zeer bijzonder veld, kan ik wel stellen. Het eerste officiële Van Bommelveld. Dit veld kan je helemaal dichtmaken. Alle koortjes kan je dichtzetten. Hier kunnen we boarding spelen. We hebben de lijn. De middellijn kan je dichtzetten wat je twee velden hebt. Kleine koortjes, je kan het voor meerdere dingen gebruiken. Ik wilde geen hekken. Absoluut niet. Dus alleen de boarding. Als je overschiet, ga je hem halen. En misschien ben ik nog wel. Nog wel meer trots op het feit dat er niet alleen hier een prachtig veld ligt, dat het mede tot stand is gekomen uit de wedstrijd en door onze supportersvereniging. Maar straks staat Mark ook voor onze onder 19 selectie als de coach. En ik denk dat dat weer een heel mooi vervolg is van al een prachtige carrière. En ook daar zijn we heel erg trots op. Ja, Mark zei het al, een uniek veldje. Ik denk alleen al als je hier omheen loopt dat je al een beetje kippenvel krijgt van de club. Die op deze boarding genoemd staan. En die club waar Mark allemaal gespeeld heeft. En ook nog eens het oranje waar hij 79 keer voor uitkwam. In jouw wereld van de balkomenarij. Dankjewel, dankjewel. Hey, dit is graag de bedoeling. Wacht, de andere kant, dit is een mooie kant, even wachten. Hier heb ik die streep en zo, kijk. Nee, doe maar toch deze kant. Ja. Gozer. Het is voor PSV, dit moet vet serieus zijn. Oh, sorry, nee. Sorry. Grappig, grappig. Okay. Maar ik heb ooit tegen jou gezworen dat ik nooit tegen jou zou spelen. Nou, we hebben net al gezien dat het gruwelijk misging. Bobby. Wil je er zelf nog iets over kwijt toevallig? Ja, zeker. Dus voortaan als Robbie gaat zweren, dan moet je gewoon niet geloven, want hij gaat het toch weer doen. En die mannen van hier van PSV? Ja, dat was moeilijk, maar kijk, ik heb een knal Robbie. Wel, eerlijk, ik heb hem lang volgehouden. Vonden jullie ook toch? Ja. Was hij heel overtuigend, man? Ik moet wel zeggen, bij jou was het wel echt een lelijke pannen. In de zin van, het was geen bijzondere pannen. Je hebt echt goed... Ik ben ook een echte verdediger. Ja. Je bent niet de eerste persoon uit het veldje die mij pannen gaf. Ja, ik weet niet, deze man, ik wil hem eigenlijk niet inplakken, maar ik moet het gewoon doen. Dan is het ook wel, als je vader, of het veld naar je vader is vernoemd, heb je misschien wel een voordeel. Maar ik heb de allereerste pannen ooit, en dat was echt vieze. Jij weet het nog wel, hè? Dat was echt de vieze. In een rondo, ik trainde met hem mee. Ik wil hier eigenlijk niet over hebben. Wou die beentjes nog dicht doen? Ja. Die. Weet je, dat hoort zeg maar zo. Oh jee. Ja, dan was het verder, maar hey, leuk jongens, leuk. Hey, leuk. Ja.
man. Het is wel feestatiebaan, toch? Eigen veldje? Ja, is het niet? Ja, eigen naam, eigen veldje. Je zei het al, je hebt al natuurlijk een heleboel speciale dingen, maar is het bijzonder? Heel bijzonder? Ja, ik denk wel dat het bijzonder is. Zeker op welke plek je ligt op het complex. Mm-hmm. Ja, je kunt hem niet missen nee, als je hier binnenloopt. Nee, in het zicht. Maar zo is het ook met de kinderen. Met de kinderen, met alle jeugdteams die hier trainen, die willen ook hierop trainen. En dat is mooi. En we wilden een echt innovatief, uniek veld aanleggen en dat is wel gelukt. Ja, zeker. Weet je trouwens, over kinderen gesproken, weet je wie de eerste persoon is die mij hier een pan heeft gegeven? En dat is niet Soufiane Touzani, dat was een maandje terug. Oh ja? Weet je het niet? Nee. Dat is die, die kleine bij jou. Ik zag jou net, toen zijn over die pannen. Ja, ik had verwacht dat je zijn benen zou breken. Nee. Nou, dat is overdreven, maar dat ja, is dat een lomp? Is dat een lomp? Nee, dat kreeg ik wel te horen van de jongens van pak hem aan. Maar ik had hem bijna, maar je weet, als je te lang wat, hoe ging dat vroeger als jij pannen zou krijgen? Eerlijk? Toen was het eigenlijk niet zo. Waren er vroeger geen Touzani's? Nee, eigenlijk niet. Die waren er wel, alleen die waren niet zo bekend. Dus jullie zijn wel plus en min samen, denk je toch? Ja. Jij en Soef zijn wel tegenovergesteld, toch? Maar we kunnen wel goed met elkaar vinden. Oh, wacht trouwens nog één ding. Volgend jaar onder 19. Als ik jou was, ik zou elke wedstrijd hier trainen. Ben je in ieder geval de baas. Ik bedoel, het veld heet zoals jij. Dus. Klopt, maar we spelen 11 tegen 11, dat is wat lastig hier. Ja, daar ben ik niet zo van. Ik neem er niet zo veel stad van. Dank je. We laten het Mark van Molenveld achter ons en laten we ook het allereerste seizoen van Rood-Wit Gevlogd achter ons. Dit is de laatste aflevering van dit seizoen, maar volgend seizoen zijn we weer terug. Ik wens jullie dus al een hele fijne zomervakantie tot het seizoen 2017-2018. Vergeet je niet te abonneren, dan weet je weer wanneer we gaan beginnen. Check alle socials van PSV, dan weet je het sowieso. Maar voor het kijken, later mensen.